Het moment van de eerste helft komt in de 42e minuut. Keeper Kampjes trapet de bal keihard in de holle van Ahmed Mahdi. Die gaat knock-out. Het spul maar vierde keer en de Guti scoort 1-0. Vlinier nog speler van Harkemasse Boys en hij shot dat de grensrechter de vlag omheen gaat. Er komt oerlis tussen de assistentskrietsrechter en de haatskrietsrechter. Maar hij keurt de goal goed. Maar wat gebeurt er nou correct? Hier de trap van Kampjes. Tjin de holle van Ahmed Mahdi. Die gaat knock-out. De spelers van Harkemasse Boys bin perplexed. Maar daar staat de Guti. Het is vanzelfs een vrije goal. Maar wel een beetje apart. Misschien hier de scheidsrechter wel afluitje matten. Misschien hier is net zoiets zwart. Vanwege deze Ahmed Mahdi gewoon het er ook in matten. Maar het is dus 1-0 bij rest. De tweede helft dan. Harkemasse Boys krijgt ik wel wat kansen. Hier mooi Klaas Cotanus. Ik als een arts net zoiets wat speler. Mooi een lange wielde bal. Maar Bakuna is razendsnel. En prikt de 1-1 erin. Een verzinnen liekmaker. En na 90 minuten is het nog altijd een 1-1. In het amateurvoetbal dan geen verlenging, maar voort penalties. De tweede keepers nemen dat zin ook erop. En Kampjes van de Harkemasse Boys houdt de eerste. Het wordt 1-0. Het wordt 1-1. En Uldriks, hij mist een penalty. Het wordt 2-2. Nee, want ik disse van Grendel wordt goed keer terug Kampjes. Harkemasse Boys dan weer op vastsprong? Ja, want de 2-1 is van Bakuna. Het wordt 2-2 terug en Zoko. Dan Aga Heins Boersma voor de 3-2. Mark Hommer van der Veen is de laatste man van Snits. Want hij mist. Kampjes is de grote man, de helft van Harkemasse Boys. Want hij keert 3 keer een penalty. En de slemiel is Mark Hommer van der Veen. Ja, je kijkt een beetje naar de keeper, maar van tevoren, ik heb gewoon een hoek. Of naar een hoek. Ik probeer, als de bal maar hard is, dat denk ik altijd. Ja, en hij duikt de hoek in en hij kan dan net met zijn rechtervuist kan hij nog weer wegboksen. Ja, ik denk 9 van de 10 gevallen, dan duikt hij echt de hoek in en dan zit hij ook. Ja, dit keer pakt hij hem dan. Ja, dat hoort bij het voetbal, zeg ik dan maar. Ik dacht, nee, hoe het feit van, goh, ja, wel vreemd. Nou, maar ik Jimmy in ploegwerk volgt hier eigenlijk mooi voetballen, maar ik deze bal erin prikken. Nou nee, dat speelt net mooi. Het is meer het feit dat ze finale is helden. Dat is belangrijk. En toch ook wel een beetje spanning komt er dan bij Sjen. Maar als je treien van sokkenreddingen hebt, dan ben je toch de man of the match. Kampjes is hier namen.